vind dat eigenlijk elk kind recht heeft op een clown als die in een moeilijke situatie zit. Er hoefde maar een klinieklown de hoek om te komen en hij de brak een zonnetje door. 1, 2, 3. Hij zegt, ja, dit is mijn zoon. Van jongs af aan is die zwaar autistisch. Niemand kan hem aanraken. Wij kunnen hem niet aanraken. Als we hem knuffelen of zelfs met aankleden van kleren, gilt hij, krijst hij, schreeuwt hij en je kunt hem niet aanraken. En hier loopt hij hand in hand met een clown. Nou, als je dat soort wondertjes meemaakt, hoef je mij niet te vertellen waarom Clinicrown's effect gigantisch is. Toen hebben we iedereen de kans gegeven om afscheid te nemen van Olivier. En dat hebben we ook laten weten aan Waldo, de Clinicrown. En die heeft ook nog zo'n moment genomen om afscheid te nemen van Olivier. En dat is om in een doosje te bewaren, die herinnering.